greep Dini Krul, die intussen naar de derde plaats was afgezakt, haar kans om nog als tweede te eindigen. Boven het deskundig oog van Klaas Boot zwaaide ook Beb Drommel in perfecte balans door de lucht. Met een gewaagde salto keerde Beb Drommel terug op de begane grond, waar ze als nieuwe kampioene van Nederland...